Als je in je kogel, Rutger. Oh mijn god. Nou, nog haast een ding. Dat wordt dan weer krek wat te lang, hè? Wist het wel. Rutger? Zit 2 meisjes op het dak misschien? Remaining. Hostiles in the area. Ik ben bang. Ja, dan kan ik weer gelijk mijn shotgun al blazen. Hostiles in the area. Zo zit ze hierin te campen. Losing ground. Oh, Jeroen de Reus. Hostile dropping in. Watch the sky. Take it fire! Taking hits. We're in the safe zone. Get ready for a fight. Enemy patrol. One KIA. Oh, I didn't know what you, mate. Hier is hij in, rails. Ik heb er nog wel of niet? Got some extra cash here. Loadout drop headed your way. Doe je een door ergens van u, rails. Got gas inbound. Safe zone relocated. Enemy soldier incoming. Jongen, je fucking krijgt niet een respawn, jongen. Hostiles in the area. Gaan ze nou al kort of Oh. Got a loadout drop inbound. Enemy recon drone in your area. Ik heb fucking helemaal geen sniper, hè, man, jongen. Go on, this sniper. Enemy UAV overhead. Zo, kapot met dat ding. En net los.
closing in. Welke kant? Marking AR. Normaal niet. Igniting Molotov. Boven. Ik heb wel eerst. Als ik weer ging, dan wist ik het nog. Ja, Contact. hij moet hier eventjes komen. Oké, wacht, we gaan achter die gast, hè. Pistol here. Dit is een missie, jongen. Kom, we gaan gewoon heel sneaky in de winter. Schön op Heartbeat, welke hoeken? Gas is moving in. New safe zone located. Nine targets remain standing. Sort them out. Fire sale is active. Buy station costs are adjusted. Move to the target area. You don't have long. Hij rond je is. Letterlijk een seconde lean. Wat dan? Wat dan, jongetje? Zoek het dak gewoon een keertje op, als je zien. Als ik die hier dan wist ik het nog. Enemy UAV overhead. Ik ken haar niet. Fire sale done. Prices are back to normal. Hostiles in the area. Be advised. Nou, die ga ik echt Tracking kill. your location. Ik kan Markie even trouwens in haast in de skaten. Ja, die ga ik die, hè. Closing in. Ja, dit. Mid-cal here. Ik wat hij misschien sniper helemaal gaan. Oh, de bounty zit je wel. Die hij nou echt fucking helemaal geen sniper ammo. Enemy UAV overhead. Zo misschien nog wat. Contract's done. Your payout limit has increased. Enemy UAV overhead. Got a vendor here if you need Ik heb zelf revive gekocht. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Op die fucking tour, jongen. Bot. Ja. Tja, die is ik nog. Van achteren, vanuit het eiland, doe maar eens sniper, want dan kan ik geen sniper ammo. Nou, of die hoeken. Maar die, mensen, zo krijg ik die fights hier. Sniper als even in. Dan moet ik er een keer. Oh, hij zit op die toer, jongen, met zijn home self revive. Kies me mooi en waarom ik even, als me heel zijn snel oppakt. Ja, toch gewoon. En dan wat ik hier toch in heel trouwens. Deze bent net zo goed, hè? Maar achter die was echt maar wijsnuift. Ik dan. Waarom had nog niemand hier een keertje een stapeltje hield? What the fuck? Oh, zo'n self-revive. De leidt nog wat verder. Of dat je denkt. Oh, wat broek dat ben je, jongen. Four enemies remain. You know what to do.
Nee, dat wie wel Markie Barkie. Die heeft nog wel een headshot gekregen. Die ziet ik in die tour. Markie Barkie is net zo goed van mij. Als ik het in de filmpjes, jongen, die steward. Van het kostje van het trefbal. Alles zit ik onder de puin gewoon, jongen. Oh nee. Wat een kut eigenlijk. Ik gewoon achter die kwaad lezen. De win wel de laatste. We lost that one, but we'll come back stronger next time. Sorry. Ja, multiplayer nou. Even 12 voor 12. Nee. Ik ben fout sniper persoonlijk. Oh, waar is ik goed in ben. Ik heb gewoon een manuele zo'n pas weer posten, omdat ik 24 uur ben band op TikTok. Nee, omdat ik 2 keer diezelfde video geplaatst. Ze tonen gewoon veel te volle haat op mij. Zal ik eventjes zien? Eventjes op de TikTok. Misschien zit er wel wat belangrijke informatie op. Die andere video is ook nog maar 164. Nee, 46 keer jongen. What the fuck? Kun je spawnen? All assets are secure. Ja, maar jongen, ik grom wat letten. In deze game. Sure, hij zit helemaal gewoon te campen. Ik heb wat een sack. Nee. Gewoon goed, dat is. Ik is mijn sniper code en dan That's oh. it, lads. On to the next round. Get ready. Schouder verbrijzeld. Get this done. Zullen ze er tussen troppen? Je ging het sowieso links spieken. Two wins down. Keep up the pressure. Door de Mongols binnen. Rutger, ik ga gewoon die kogel opvangen. Hij zit trouwens in een hoeken daar. Ik denk ik zie het even. Oh, dat was een skeven. Links. Oh. Dat was aan zelf wat. Oh, ik heb het rek. Keep going. Give them a proper English welcome. Ah ja, maar what the fuck? Ik zie die mensen niet meer sprong. Hein. Hoi. Als een hit maken, no-scope, jongen.
De gun is echt niet helemaal niks. Woon op. Wat is het? Ja, dat is net zo vol als die oren. Hey, ja, haast. Nee, dat haak al die in. Onder. Maar is een uitroeptekentje. Ja, maar op mijn eigen account blote worsten in. Matchpoint. Take this, we take it all. Ben ik toch al? Ja joh, je hoort ons niet, maar oh. Ja, lekker van die jongen met die homo hit, maar oké. Nee joh. Ah, wat een keul zit er daar helemaal in die jordenbus daar. Get that round. On to the next. Ah, ik heb vandaag gewoon wat conceptjes gemaakt. Go for the knockout. Wat ik ben en wat ik... This way, move it. Ah, lucky. Ik zit wel even winnen. Oh mijn god, nee. Dat is zo scheef, hè. Ja, maar hij scoopt, hè. This is match point. Go for the knockout. Ja, nog is het even in die achterste kutwagon zitten campen. Hostiles in the area. Ja, wees gek, hij zit achter die. Achter die. Nee, achter die. Nee, no voor die. 10 seconds. No links. Daar ergens, daar ronden heen, hè. Go. Secure that objective. Wordt er al pakt? Ah, pak hem maar. Hij is zo scheef. We're on the objective. Secure the area. Enemy on the objective. Let's move. We're taking the objective. Nee man, hij heb ik nog verlet. Hier is ook gewoon dat die vlagloos stenen hier met hem holen. Ja, dan heb ik nog verlet. Als we dit keer verliezen, dan ja, ik krijg wel vol de schuld. Oh. Ik hoorde net iets wat te doen, maar... Oh. Hey, doe normaal! Nou, doe je ook nog eens wat met je luie reet? Ik vond even in een film, kijk wel mooi, van dat kostje van dat treffelhuis. Ja, dat had ik dus ook bij die ene met die airsoft geweer die...
Ja, dat kan je toch al lang? Ik weet de codes net. Jawel. Als je gewoon via Google inlogst, dan maakt het gewoon als Google het is. YouTube. Oh, ik moet verifiëren. Oh, wat moet ik doen? Ik je wachtwoord op. Oh, wat moet ik doen? Oh, ik weet de code niet meer. Nee, ik wist zo'n juiste jongen niet meer, maar ik weet dat ik het... Wacht even, hè. Nee, wat ik wacht even. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Ja, weet je, Rut gaat toch altijd wat dwars. Wat is het? Maar ze hebben net trouwens. Moest hem haar? Oh, du hast hem echt denk op een mail, of niet? Maar dat eruit? Nee, Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. niks. Hostile dropping into the area. What? Valt eruit gaan hem eigenlijk wel. Volgt het account eigenlijk wel. Ja. Hij kan nu als het goed is ook in de concepten zien. Nou, bij die pose, maar op die account. Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Nee, concepten. Supply box located. Move to secure. Alright, lads, let's get it done. Oh, ik wist niet meer hoe ik maar shit. Ik zie het steeds bij 12. Contract updated. New objective identified. Je rent er weer. Waar? Weet jullie wel waarom ik op is dat bijzonder met zo'n mee? Maar hij zit dan met John komen, maar Target spotted. Die Torres daar trouwens ook custom loot. Misschien wat wij die hier kennen. Die is de hel die. Gas is closing in. Next objective located.
Oh, met de mensen. Welke mensen? Contract complete. All supply boxes located. We're in the safe zone. Get ready for a fight. Ik kan ook aan loadout gaan kopen, gewoon. Objective is to eliminate the bounty target. Nee man, er zit nog rond op die tour weer. You'll be right. I'll fix it. We hebben nog steeds gewoon gevuurd hier, hè? You've got a loadout drop inbound. You've got a loadout drop inbound. Gas is closing. Get to the new safe zone. Kunnen jullie nu mij een beetje dekking geven? LMG here. Go get that armor. Ik krijg een kut loadout. Ik ben de. Nee man, ik ga kutwapen. Ik ga LCC met die kutscope erop. Oh, ik ben zo fucked, hè. Marking waypoint coordinates. Enemy UAV overhead. Als ik zit er alweer te fucking pieken. Enemy patrol. Down, shit. Destination marked. Hostiles in the area. Got a problem here. Low ammo. Oh, dit is een arm of had hij een sniper ammo? 25 remaining. Nicely done. Contact. Heading rally point. Ja, maar waar gaan wij heen, hè? Zullen we gewoon, We're out of time. Scrub the contract. Maar wat, we hadden er nou natuurlijk squads. Be advised. Enemy team is tracking your location. Setting a mine. Gas is inbound. Ja, maar wat wil je berieken met zo'n scope, jongen? We're in the safe zone. Get ready for a fight. Bonjour. Boeien. We kunnen direct boven hier zitten campen. Heading rally. Zeg dat we in daar gewoon zitten. Check round here. Oh, huis. Oh jongen, hier is dikke battle gaande. Ho, ho, ho. Wat dan, wat er hier wel even op. Hier zo. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Fire sale is active. Buy station costs are adjusted. We gaan weer even rond, dacht ik, zeg maar even. Ik pop nu ook nog alvast UAV. Oeh, bliksem. UAV entering the AO. Ik geef je een ammunition box. En een UAV. En een armor plates.
Heinke zou die bounty misschien weer oppakken. Someone go get that. Ja. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Ik pop nou UAV en ik neem die clusterstrike mee. UAV Kids on that. entering the Heinke AO. zou de UAV in mij nemen. Back to normal. Oh mijn god. Hostiles in the UAV area. overhead. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for Gas is inbound. Shit, er zit een kraai hier, joh. Marking waypoint coordinates. Ik zit er al hier op het dak, denk ik, opeens kunt te shitten. Ja, die hak mij. Marking waypoint coordinates. Nee jongens, bij mij. Hostiles in the area. Jongen, ik zit al onder. Ik denk je bent er. Pies je daar gewoon. Mijn clusterstrijk. Hey, ik respawn weer. You're all that's left. Get it done. Zie je ook die boel daar in pushen? Ik had toch niks te verliezen. Ik zag TikTok een film over de opsporing. Oh joh. Enemy UAV overhead. Die LCG is echt zo slecht, jongen. Ik ben echt weer even een FF5 of die pistol, maar ik gewoon weer even in broeken. Dat, Daar zit een zak gurt boven bij die TikTok. Daar zit er zien horen TikTok. Haast u dat filmpje nog? wat? Die is verwijderd. Ja, maar wat was er dan maar? Want dan willen we helemaal... Nou, ik denk dat het wel zo is. Nee, maar dat is puur omdat ze nou dat in een filmpje zo maar iets te zien en ze wordt het wel verwijderd. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. De terrassen zijn ook weer open, hè? En de winkels zijn weer open. 28 april. Nou, het is vandaag al 20. Ja. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Ja. They're on me. Enemy soldier incoming. Warm up's done. Time to kick this off. Die shirt ooit nou de livestream. Hang de tank. Nee, natuurlijk niet. Hetzelfde als op TikTok. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Ja, krijg je die van TikTok.
Moet je even naar onze TikTok en dan op het YouTube icoontje drukken. Enemy soldier incoming. Alright lads, let's get it done. Enemy UAV Maar overhead. 1500 volgers zijn van de dank is deel Virginia. Op TikTok. We gaan al 120. Enemy UAV overhead. Ja maar... Oké, nou al lang. That cash is ours. I need that. Check fire! Friendly! Hostiles in the area. Die haken al. Alleen again naar Kimbo. Hij is nou maar 24% minder damage, hè, dat ding. Enemy team is tracking your position. Meesken. Op 18 meter. Hij is zo op dak. Enemy UAV overhead. I got it. Hostiles. Ja, door! Jongen, dat was zo'n fucking hoog. Ah, die hier natuurlijk weer zelf revive. Ja, die is fucking weak, omdat ik zie een hele heal ontploffen. Maar daarom is ik net handig dat we nou even een trio's squad hier fucking spelen. Lighting me up. Maar gelukkig ja. Loadout drop heading your way. Zal ik er gewoon een brocco ingaan? Sighting in on care package. Kan je zich één wapen in? Now go for the win. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Ik had eigenlijk geen ammo, jongens, die fucking wapen. Enemy UAV overhead. Ah! Ah, maar wat, dan komen ze daar maar je dit is zo onhandig, hè. Komen ze daar maar je draaien naar onderen. Found an aid station. Ik zie al gewoon 12 lasers eerst al naar binnen te komen. Nou, dat weet ik eigenlijk al genoeg. Lekker. Trosje te blowen. Ze binnen wie Rutger. Oké, ik span een op al. Ik ga nou gelijk naar onderen. Ik kom. Only 25 left. Pick up the good work.
Ja, laat nog in self revive trouwens. I'm hit. Maar Henk de tegenrechter. Ja, ik haal in D hier. Hey, ik kan mijn eigen loer ook nooit weer. Je net op de koers. Oké, dit erin. Molotov out. Waar? Gas is moving. Revive Henk tank. Revive, Rut het ook op. Henk! Maar waar zit Hey, er? number on you, mate. That one's down. Ja, toevallig. Bit of body armor here. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Kut, er komt een enemy. Heavy sighted. Rotse flash. Okay. I shit you, yeah? Give it hem als je nou al in hem volgen. Ja, alweer maar 42, hij is al vierde. Hij rent er al. Hostiles in the area. Enemy UAV overhead. Got gas inbound. Safe zone relocated. Zit je te campen? Kut. Ian had je airdrop in roffen. Ian down, Ian down, Ian down. I'll be driver. Waar is ze? En wat er zit nou in? Of net? Nee. Dat liep er samen, maar dat kwam puur omdat het... Oh wat, het is fire sale. Self revive weg, hè? That cash is ours. Ik keer via precision airstrike ga ik nog al. Fire sales done. Prices are back to normal. Ik denk ik mijn pistol omschuilen voor de FFR. Ja, hij is nu nog aardig groot. Got gas moving in. wel ken ik de vlak. 40 meisje. All friendlies are in the safe zone. Hoppa. Daar vind ik erop. Die grauw is sterk. Nee, helemaal. Enemy soldier incoming. Nee, helemaal. Nee, We got smoke. Kut, je zit een try meisje bij mij. Onder mij, je hebt het. Zo'n 10 meter. Hij zit onder mij. Kut, ik zit onder. Ik kom bij hem, ik kom wel bij hem. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Target down. kom er weer. Daar. Hostiles in the Nog area. weer. Ik heb hem gehoord. Setting rally point. Maar dichtbij komt toen. Their hand on there. Ik hoor dit. Rutge doos is net als poep. Rutge doos is net als poep. Ian zit aan die kant. This way. Meestal zit op dak. Op dak zit ze. Of heeg. Ik heb ook precies net. Ja, maar Enemy dat... UAV overhead. Ik weet er in al de eerste cirkels.
Nog 15 mees, knek. Gas is inbound. 3 persoon meter. 12,8. 0,8. Kijk weer de voet. We're in the safe zone. Get ready for a fight. 4,1. Ze zitten recht bonus of recht onder us. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Setting rally point. Disregard. Wij zitten hier best wel goed. Op zich. Want wij kunnen... Daar komen ze via onder de Not ruis. there. En wij kunnen daar omheen. Check Al. round here. Copy. Move Zo. to destination. 4 hours. Ja, een squad zit dan officieel. Got contact. Got contact. Destination marked. Go get that armor. Spare hands on that. Ja, maar... Nee, we moeten eruit. Get going. Safe zone Maar wat je blowen, je met die. relocated. Do or die. Je moet fucking dit door de cirkel. Nee, maar ik kan niet. Grid marked. Send it. Tracker 3-1, good copy. Strike in. 9 targets remain standing. Sort them out. Impact, no joy. En daar komen ze op elke keer. Hè? Last one on your team. Finish the job. Fight to go. Bring home the win. Only 5 remain. Wat? Ja, dat is de schuld van dat fucking gasmasker. Oh, ik denk dat zijn kijkers niet blij zijn. Nou, dat shit dan niet. Laat ik even multiplayer doen. Ik ben er best wel verdrietig van. Ik loop hier vaker in mijn eentje over straat. Vele mensen vragen hoe het met me gaat. Ja, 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 ja. Ik loop... Now what I see is your shine. Don't wanna let you out my head. Just like the day that I met you. The day I thought forever spent. Wat? Huh? Die fire shotgun. Wacht even, ik ging een keer die wel makkelijk stelen. Bij mij is nou een hele dag niet meer uploaden. Nee, nou niet. Omdat er een wapen in voorkwam. En dat het nu al weer. Nee, morgenochtend. Maar ik kan er wel wat op zetten. Nee. Dat ding. En dan komt er automatisch al een concept in. En waar staat het concept? Hier niet. Wacht even, ik eerst probeer om dat ding al fucking te stelen, jongen. Doet me niks.
Maar ik zit er nog net iets in. Godver, ik zet mijn oren. Join game. Ja, maar ik zit daar nog helemaal in een speeltje. Inderdaad, wat de fuck, ik zit lekker aan het Ik moet verdomme dit leven. Ik ga het helemaal eventjes stelen. Ik cannot join you. Hey, maar Rutger, dit is een teleurstelling. Ja. De Battle Pass komt. Wel. Echt niet donderdag toch? Nee. Morgen komt hij. Wat staat er dan nu bij de PS? Voor PS bij de 10. Bij mij staat nog heel 1 dag en 11 uur. Maar hij komt morgen middag, komt hij fijn. Morgen jong bedoel je? Maar dan lig jij in mijn bed. Ik ging gewoon dat ding kroppen tot ik het vierde kon. Snetmaatje gezocht. Kut! Gunfire. Oh, correct op die. Je bent... Ah, nee. Stay frosty. Oh, nee. Ik net. Waar dan? Waar rent hij? Ja, dat is toch Mark out, I'm going. Set the tempo. Keep it up in the next round. Oh, hij sloeg me geen shit om het leven. Schön op me heen, jongen. Zijn ze stomme, hek. Move on fire. Go. Heading over here. Nee, wat, ik zit nog steeds AFK trouwens. Wat een kutwapen is dit, jongen. Maar echt gewoon 50 kogels van in de... You're all we've got. Keep moving. One round gone. We're not Geef van de dinges. Nee, tuurlijk niet. Je moet zeggen, dat je gewoon 50 kogels van in de burger krijgen voor als er dan ding is. True.
Hostiles in the area. What the fuck? Go back in. Shine, ik zie er heel wat. Give them a proper English welcome. Shine, maar ze zien nog wel hoe mooi ik het heb gestolen. Die shoot ik nog wel eens kunnen doen, of worden. Dit is wat dat in game is. Meestal. Maar Put it behind you. Waar de fuck is dit echt weer over? Nou, wat was deze? Vloep het er maar uit. Nee. Nou, maar ik ben gewoon goed. Dat is het soms echt wel, ja? Hostiles in the area. Ik dacht dat die granaten, maar als die granaat 3 seconden beet was, dan ontploft het bij mij nog steeds fucking lit. Switching sides. Down for this round. Push En it dan is er back. in back nog een keertje gehoord. ja, als saldootjes, dan is de points. 1, 2, 3. Ja, tuurlijk 5 seconden. Ik tel tot fucking 3 en ik ga mezelf opblazen. Fall back, soldier. Fight another day. Ja. Volgende. Wat moet er nou steeds bij komen te staan? Nerf this gun. Nee, ik zet er gewoon bij klop klop wees daar. Google Translate. Bank, bank. Ik kan ook gewoon knock knock de deel zetten. En dan moet je echt zo weer die coole hashtags erbij zetten. Maar daarvoor wordt het echt easy. Volgende. Nee! Gunfight. Time to earn a living. We... En dan, waar zit die oren? Goeie call. En waar is... Waar? We've set the tempo. Keep it up next round. Dat was ik van mijn oude trijk. Oh nee, dat was een 2 kill.
Wind's down. Keep pushing. Time to earn a living. Ja, maar daar gaat het net over. Oh, hij leidt er die vuile vieslak. Helemaal achterin leidt er op een groen. They're making us fight for it. Keep at 'em. Moving. I was mistaken. Ik denk dat ik echt bijna offline ga. Weet je waarom? Kijk maar even. 10 seconds. Ah, wat een keul, jongen. Dit had ik altijd, hè. Dan wil ik bijna een keertje een molotov gooien en dan Making us komt het fight er for it. weer. Keep at 'em. Een grote zeggen. They are like meat to the grinder. Squeak off. Ja, die kut ben aan een throwing knife op mijn tief. Enemies over there! You're all that's left. Accomplish the mission. We've set the tempo. Keep it up next round. Nee, gaat dat dit is, jongen. You want your notifications to look like this when you wake up? Achter die Rutger, dat is echt een mongol, hè. 10 seconds. Hij komt. Hoe zegt noob? Ah, dat is zo slecht, hè? The objective. On to the next round. Doe ze. Time to get. Ah, tuurlijk, komt er via de orenkant, jongen, domme keul of even is. Gedrekt, die oren zit rek. Had een sting. Kom zo slecht, hè? Oh. Hij heeft geen pistols. Is bij die zit? Ja, Maar waar zit ik uit? Rutger. 10 seconds. Wat doe zo? Oh, jongen toch. Dat is aan meer, hè. Put it behind you. We've got work to do. Ik heb er één, want ik ben pro. Complete the mission, soldier. You're the only one left. Maar, nee man, die kutte, dat is altijd zo, hè, een herpenspultje. Want die ammo crack weer opwezen. Maar we gaan maar even vol zezen.
They're on match point. Deny them. Ik heb de rek op porno, jongen, en dan ben ik mad. Nou, dit is echt onmogelijk. Ik ga... Took a beating today. Not going to take it lying down. Nee. Ik heb gewoon geen zin meer. Vinden jullie dat erg? Nou, leuk. Want ik kom morgen weer, want daar is die nieuwe bed op. Mm. Dat is toch ziek? Wat is er nou met doen? Ja. 10 uur. En fuck haast door het uur. 10 uur. Follow me, like this post. Huh? Nou, jullie gaan toch lieven. Nou, wacht even. Patients to look like this when you wake up. Follow me.